Ja, gelukkig mag het weer. Het heeft 2 jaar niet gemogen en nu eindelijk mogen we weer. En we zien het ook aan de opkomst van, ja, er zijn 65 kinderen op afgekomen. En ja, we hebben allemaal spelletjes voor Koningsdag. En ja, het is hartstikke leuk. Iedereen net naar zijn zin, het weer is mooi. Dus ja, het is geweldig dat het weer mag. Merci. Nou, dan ga ik nu beginnen. Deze vond ik heel erg mooi. Jou heb ik uitgekozen. Ik vind dat je een hele mooie fiets hebt. Die sprong er toch wel een beetje uit. Ik vond hem erg mooi. En je hebt volgens mij heel erg je best op gedaan. Ik ben erg van gecharmeerd ook van de foto die jullie gemaakt hebben. Jullie hebben toch een beetje energie ingestort met elkaar. En ja, ik vind het echt gek prijs, maar leuk. Nou, we hebben dit jaar heel eens een dikke bakt. En dus de bedoeling is allemaal een mooie taart of iets anders bakken. En dan wordt door een professionele jury beoordeeld. En dan hebben ze een mooie prijs. 3 prijzen zijn er. En de eerste prijs is een prachtige schort met de opdruk heel eens een dikke bakt. Dus dat is wel leuk dat je die zou winnen. Nou loopt er dan lekker mee, dan mag jij bij rechthoekje. Want anders is Ruben alleen. Dit is wel sneller, hè? Oh, wat heb je nou? Is het wel? Ja, hij is hier niet op de weg. Welke kant moet hij op? Links, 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 Die zijn niet zo sterk. Naar voren, naar voren schrijven. Kijken of het goed is. Zo is het. Goed zo. Het is bijna gelijk. Bijna gelijk. Yes! Maar de grote hebben gewonnen. Ja, maar mijn mama is gewoon even. Ja, maar dan doen jullie maar ons gebeurd, hè? Dus nu zijn jullie. Jij staat gedaan. Gaan we nog?